In het Wetterskip zijn we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. Wetterskip Friesland is het oudste bestuursorgaan van Friesland. We binnen hier al heel lang dwaande met wetter. In 13 weken zorgen we wat er al je baat in Friesland om wetterbeheer. We zijn hier te gast bij de wetterzuiveringsinstallatie in Drachten, bij Jan Talsma. Hij werkt al jaren voor het Wetterskip en weet alles van de zuivering. Joert lid hij is de installatie van binnen- en buiten. Hiervoor zit een kelder, daar wordt het water in ontvangen. Ja. En die kelder die is helemaal afsluiten. En de lucht die erin zit, die wordt afzogen en die gaat in die blauwe toren, die 2 lavatoren, daar wordt die lucht in behandelen. En dan maken we dus de lucht excheren, zodat we een stank overleggen naar de buitenlucht, naar de geboorte. Ja, we staan hier voor de invloedkelder, hier staan de pompen die het afvalwater uit het riool omheen pompen. En die pompen naar boven naar de veenrusters waar het versmarring eruit halen wordt. Dit zijn pompen die door elk 450 kub in een uur ongeveer. En een meest mag er ongeveer 130 liter per dag van hemzelf smarig. Maar deze door 450.000 liter per dag door die pomp. Er blijft ook wel eens een pomp vastzitten met rommel. De rommel die daar aan de droogte verzameld is in het rioolstelsel, die kan maar erin bij, komt die in één keer binnen. En die verstopt het zo om en dan is een pomp. En dan moeten we met een handmatig die proper uithalen. We zijn hier in het veenrustergebouw. Hier komt al het water van de pompen die we krijgen beneden het jongen hebben, komt hier boven binnen. En dan wordt het leid terug 2 veenrusters in. Hier zeven we dus eigenlijk de grote versmaringen uit. Dus wc-papier, maandverband, condooms, wc-frisblokjehouders, al dat grove vuil wordt er hier uit filteren. Maar daarna komt het in de goorte en via de goorte gaat het naar beneden toe. En dan komt het in de rooster goed wasser, zodat wij dat ding nemen. Dan wordt de versmaring nog uit het rooster goed waaien en dan gaat het de rooster goed naar de stad toe, via de perscontainer naar de stad. En vooral die wc-frishoudertjes, die plasticjes en de doekjes, die hygiënedoekjes, die willen liever net in de riool houden, maar daar hebben we een heel veel last van. Die verstapje die zijn heel stug en taai, die vertaren je net in het stelsel. En dan gaan de pomp met dicht zitten. Dan wie ik die prop beneden die we jongen hebben. En dat is hoofdzakelijk een hele product van die doekjeboel. Doekjes met elk in de prullenmand. We zijn op Hichten. Ja. En dat gaat nu op vrij verval gaat het door de rest van de installatie in eigenlijk. Oh ja. Dus nog maar 1 keer elke deel op te pompen uit het influent waai. Dan gaat onder vrij verval rent door de installatie in tot achterom het beluchtingscircuit. Dat is de voorbeschik denk ik dit. De voorbeschik denk ik daar wordt het water verzamelen. Maar een redelijk lange verblootheid. Het zon en slip massa die kan uit de boomzakje. Zwaar werk, nee, want ik bedoel, het water komt erin. En de zwaartekracht die zorgt dat het slip en het zon naar de boom zakken. Dit is gewoon een grafische indekking, zeiden wij er dan. Mooi dat we op de planeet Aarde binnen. Ja, we hebben hier zwaartekracht. Ja, over de hele probleem hoor. Ja, hier al om je zitten zweven bijvoorbeeld. En dan gaat het water aan de buitenkant, gaat het door de ronde, dan gaat het water naar achteren, naar de biologie, naar de biologische zuivering. Het roekt je wel wat naar rotte vis. Ja, dit is de lucht van havelwater wat nodig. Ja, dit is echt de lucht van havelwater. Echt muf. Ja. Het water bloot ongeveer oorloeren in de Nijbezinktank. De drap onder op de boeien gaat naar de zandvanginstallatie. Het zwarte wat er in de container valt is het zon. Dus zeg maar de zwieren deel uit het zon, uit het influentslipwaai. Dat ligt het laatst, ja. Het is ook zwart omdat het ons kofje in het rioolstelsel zit. En het begint inderdaad te ratsen. En dan krijg je een beetje de zwarte kleur. Het slip zonmengsel komt binnen, en dan laat er een roerwerk, daar zakt het zon eigenlijk naar de boeien toe. Het lichtere slip gaat door de ronde. En het zon wordt door het roerwerk wordt eerst naar buiten gebracht en dan komt het uiteindelijk in de hark. En die harkt het uit het water waaien en dan komt het in de container. Ja, ja dat is heel rustgevend dit, hè? Ja. Ja. Het water komt van voren, van de voorbeschiktank, komt je binnen onder het betondek en wordt je er 5 zones in geleid. En het gaat erom eigenlijk dat op een biologische manier zo vol mogelijk fosfaat en stikstof verwijderen. Totdat wij de lucht in het systeem pompen, gaat die bacterie wordt actief. En dan gaat hij zijn voedselbronnen opzoeken en dat is het fosfaat en dat is het ammonium.
En op die manier, terwijl hij belucht wordt, kan hij dat afbreken. Uiteindelijk krijgen we dan weer meer slip. Want die bacterie die groeit. En de meer dat oren slip, wat we dan oor hebben, het surplusslip, dat voorouder gaat naar de nieuwe boon in de staan en dan uiteindelijk gaat het ook naar de slipgisting staan. Deze twee sturen meten het ammonium en het fosfaatgehalte in het water hier op het einde van het circuit. Ja. En als het ammonium te hoog is, dan we de beluchting bijsturen, dan geven we meer beluchten. En als het ammonium volledig voort is, dan gaat er de beluchting wat temper in en dan gaat er minder beluchting. Ja, hier testen we dus de waterkwaliteit, wat wij lozen dus op het kanaal. De controle van het proces. Dat we controleren via het ammonium en het fosfaat en het nitraat. We bepalen hoeveel water er binnenkomt, hoeveel ammonium er in het water zit. En dan als je over hoeveel het proces dus omzet had en hoeveel er nog loosd wordt op het kanaal. Dus hoe scherp het water is. De droogte van deze simmer zorgt ervoor dat er minder water en in verhouding meer afval in het water zit. Ja, we krijgen op dit moment komt er dus volle minder water binnen. En we kunnen ook vernemen dat terwijl er minder water komt, dat het circuit beter te sturen is. We kunnen heel zuiver kunnen sturen, het water wat eruit gaat is hartstikke schoon. En we kunnen het met minimaal beluchtingscapaciteit kunnen wij het water nog zuiveren. Heel efficiënt zijn we bezig op dit moment. Ja. Het water had 11 uren omkolkt in de zuiveringsbak, waar bacteriën met zuurstof hadden werk DNA. Maar ze moeten weer aan het werk in de zuivering om nog meer water te zuiveren. Daarom gaat het water naar 4 nijbezinktanks, waar het slip en de bacteriën weer omhellen wordt naar de zuivering. En daar zakt het slip, dat zakt naar de boeiemta. En dat wordt via de viezels wordt het weer omgebracht in het circuit. En het schone water dat gaat aan de boeten door de roon en dat wordt loosd op het kanaal. De bacteriekolonie groeit toch al dat fretten en een deel daarvan gaat naar de slip-indikker. Dit apparaat is nog net zo oud en zorgt ervoor dat de installatie nog meer smarig water aan kan. Het slip wordt 10 keer zo dik. Dit indikte slip gaat daarna naar de vergister en levert biogas op. 1,1 miljoen kub per jaar. De helft van de energie die nodig is om het water in Drachten schoon te krijgen. Nou, dat 20 dagen in de vergister zit, dan komt het hier in de tank, ja. in de slipbak. Ja. En hier verzamelen we het en je gaat het uiteindelijk naar de slippenwettering in Heerenveen. De centrale slippenwettering. En die verwerkt het water ook nog meer droge stof. En dan uiteindelijk gaat het naar Moerdijk van mij. En daar wordt het verbrand, ja. Je moet medicijn dat je oerhaken gewoon bij de apotheek weerombrengen en net door de wc spelen. Maar ik een part van de medicijn die je opieten, komen uiteindelijk in uw oppervlaktewetter. In het lab in Ljouwert houden ze dat in de gaten. Als het een innovator ieder van de kooi leidt, zuiveren ze in de toekomst ook die medicijnresten uit het afvalwetter. We zuiveren nu zoals we eigenlijk al zuiveren sinds 1900 ongeveer, rond die tijd. Toen kwamen er een paar mensen in Londen tot ontdekken dat als je lucht inblaast in afvalwater, dat het helder werd. Dat doen we nog steeds. Wat eigenlijk mooi is, dat we nu bijvoorbeeld stofjes eruit halen. We kunnen fosfaat eruit halen. Dus die waterkolom, dat afvalwater, dat verandert. We halen er fosfaat uit, we halen er cellulose uit. We halen er misschien nog eens een ander stofje als alginaat uit. En opeens is dat water veranderd. Misschien verandert het wat zo dat het helder water is. En dan zitten er allemaal stofjes in die we niet kunnen zien. En die zou je er eigenlijk moeten uithalen met bijvoorbeeld membraantechnologieën of UV of ozon en noem maar op. Maar vaak waren we heel erg kruidenier. Kost geld, dus moeten we niet doen. Maar we raken meer en meer van doordrongen dat we naar een betere wereld moeten. En dat betekent ook extra inspanning, extra geld, extra innovatie om ook die laadstoffen eruit te halen. Dus we hebben wel technologieën, maar we moeten ontdekken hoe we dat precies doen. En dan zijn we eigenlijk met werkelijke innovatie bezig met de zuivering van de toekomst. Na je wieken zorgen we bij de Zeediek van Koehol onder mijn Lauwerzeeg. Die wordt namelijk helemaal vernaaid voor meer dan 300 miljoen euro. Maar wat mankeert er nou aan deze diek?